De contouren van de nije squallen in Holwert binnen ook goed te zien. Ben en personeel van Mierskipsquallen de Tijstream zitten nu nog verdeeld door 12 locaties. Maar toch de fusie wie er verlet van een nieuw gebouw. De Ploos van Amstelsquallen, dat wie de christelijke squallen hier in Holwert. En de Tjelke, de Iepenbierensquallen, ben toen samengegaan in samenlevingssquallen. En hebben een nieuwe naam gekregen en dat is de Tijstream. De nieuwe squallen wordt in het MFA, de inzet, onbouwd. Als MWA doen wij de exploitatie van die squallen. Dus buiten de squallentijden hebben wij ook de mogelijkheid om het gebouw te broeken. En dat biedt voor ons ook weer meer mogelijkheden voor Holwert, maar ook voor de regio. Omdat we meer vierkante meters hebben. Daarnaast broekt de squallen rond is van ons. Dus het is eigenlijk een win-win situatie die ook financieel ons te gunstig komt. Meesten kunnen Azen saf van het MFA naar de squallen rennen. En van de squallen naar het MFA. Het idee achter deze squallen aan het MWA-feest is dat Azen ook een ontmoeting is tussen jong en oud. En achter die is maar binnen sportvelden. Dus we gaan straks werken met de voetbalvereniging, kidsvereniging. De bibliotheek komt in de squallen, de buurtkamer die is nou al in de squallen. Maar wat is er nou mooier dan dat mensen hier eerst in het MWA een bakje koffie komen drinken en daarna bijvoorbeeld nog even de kleutertjes een boekje voorlezen. In Holwert moet er nog wel wat gebeuren, voordat het gebouw aan zijn hiondal klaar is. We zitten wel een beetje achter op een planning, maar dat proberen ze na de vakantie wel in te halen. Dus wij hopen dat het eind van het jaar dat het hele gebeuren afgerond worden kennen. Dat we bij ingang van januari dat de squallenband hier in het gebouw kennen.